Er is één video waar je de meeste impact mee maakt en waar je niet eens zelf voor in beeld hoeft te zijn. Veel ondernemers die iets met video willen gaan doen, denken dat ze zelf in beeld moeten verschijnen om impact te maken en om in contact te komen met nieuwe leads. Nou, het kan natuurlijk ook heel goed werken om zelf waardevolle content te delen in een video. Maar wat ik vaak zie gebeuren is dat ondernemers het heel spannend vinden. Ze weten niet goed waar ze het over moeten hebben in hun video. En ze denken dat ze er nog niet klaar voor zijn. En daarom blijven ze het eigenlijk uitstellen. En laten ze gewoon heel veel kansen liggen omdat ze geen video's delen. Nou, mocht je hierin herkennen, dan kan ik je geruststellen. Er is namelijk een video waar je meer impact mee maakt. En dat is de videotestimonial. Want we weten natuurlijk allebei, onze klanten zijn onze beste ambassadeurs. En dus is het heel slim om ze aan het woord te laten. Alleen de grote vraag is natuurlijk, hoe pak je dat het beste aan? Nou, niet door ze zelf een verhaal te laten opschrijven. Of te laten vertellen, want dat werkt meestal gewoon niet zo goed. Want klanten weten meestal niet wat ze precies moeten zeggen. Nou, wat wel heel goed werkt, is door ze te laten interviewen voor de camera. Dat is gewoon het meest geloofwaardig en ook overtuigend. En potentiële klanten die worden gerustgesteld. Ze zien dat er iemand anders is die dezelfde keuze heeft gemaakt en dus voor jou koos. Er zijn alleen wel een aantal voorwaarden waaronder een goede testimonial kan werken. Want wat je wil is dat een potentiële klant eigenlijk al verkocht is op jou en op jouw dienst, nog voordat je met hem in gesprek gaat. En dat is dus waar een goede, overtuigende videotestimonial voor kan zorgen. Nou, in deze video wil ik je graag drie inzichten geven die ik heb opgedaan in de afgelopen 10 jaar, waarin ik inmiddels honderden ondernemers heb mogen interviewen voor testimonials, voor mijn klanten en voor mezelf. En je vraagt je misschien af waar ik ben. Nou, ik ben in Zuid-Frankrijk aan de Côte d'Azur, in een prachtig bergdorpje vlakbij Antibes. En het is heerlijk om hier weer te zijn. Nou goed, terug naar het onderwerp van vandaag, de videotestimonial. Nou, wat ik heb gemerkt in de afgelopen jaren is dat naarmate je je dienst op een hoger niveau aanbiedt, dat je je marketing ook op een hoger niveau moet doen. En mijn klanten bijvoorbeeld, die bieden diensten aan van 10.000 of 25.000 of zelfs 100.000 euro. En dan moeten hun testimonials ook op een hoog niveau zijn. En dat zit echt niet alleen in de setting. Dat zit vooral in het verhaal dat een klant vertelt. Een eenvoudige video die je met je smartphone hebt gemaakt, zoals ik nu doe, kan heel veel impact maken. Misschien nog wel meer als een professionele video. Maar waar het uiteindelijk allemaal om draait, is gewoon om de resultaten waar je klanten over vertellen. En de eerste tip die ik je wil geven is, vraag dus ook een klant om een testimonial die echt al hele goede resultaten heeft behaald met jouw begeleiding. En die daar ook vrijuit over wil spreken. Een klant die echt jou deze testimonial wil geven als een soort van cadeau. Ten tweede is het belangrijk om dus ook het juiste moment te kiezen. En om je een voorbeeld te geven, ik begeleid mijn klanten gedurende een jaar, omdat we dan gewoon de beste resultaten kunnen bereiken samen. En sommige klanten die komen ook jaar na jaar terug, omdat ze zich willen laten begeleiden bij hun videomarketing. Wat me heel blij maakt natuurlijk. Het juiste moment voor een goede testimonial is in mijn geval niet na 3 weken of zo. Omdat we dan pas natuurlijk begonnen zijn.
Dus veel beter is het om gewoon wat geduld te hebben en bijvoorbeeld een klant na een half jaar of na een jaar te vragen om een testimonial te geven, zodat hij echt kan vertellen over de resultaten die hij heeft bereikt. Nou, als laatste tip wil ik je meegeven om ook de juiste vragen te stellen. Dat is misschien nog wel het allerbelangrijkste. Want wat je wil voorkomen is dat het blijft bij wat algemene uitspraken als het is zo'n fijne vent of het is zo'n fijne meid. Dat is gewoon een algemene uitspraak. En dat komt natuurlijk als je algemene vragen stelt, dan kun je ook algemene antwoorden verwachten. En dat ligt natuurlijk niet aan je klant, maar dat ligt vooral aan de interviewer. Het is wel heel aardig, maar het is niet overtuigend. Dus wat belangrijk is, is dat je er een verhaal van maakt. Dus hoe was de situatie eerst en hoe is de situatie nu? En wat is er dus allemaal in positieve zin veranderd door jouw begeleiding? Nou, heb jij klanten die dus uitzonderlijk goede resultaten bereiken? Ik geloof het helemaal. Maar jouw potentiële klant die zal er misschien wel over twijfelen. Dus zorg ervoor dat je klanten er zelf over vertellen in een videotestimonial. En het fijne van een videotestimonial is dat hij vandaag kan werken, maar ook morgen of over een maand of over een half jaar of zelfs over een paar jaar. En ook als je zelf niet aan het werk bent. Dus het is zo'n investering die zich al heel snel terugverdient en waar je gewoon voortdurend van blijft profiteren. Nou, wil jij dit nou ook? Geef je dan op voor een persoonlijk gesprek met mij. Dan geef ik je ook wat ideeën hoe jij video in kunt zetten om in contact te komen met nieuwe leads. Nou, ik word volgens mij gestoken. Dus ik ga nog even een duik nemen in het zwembad. En ja, bedankt voor het kijken. Nu moet ik mijn dingetje natuurlijk gaan zeggen. Nu voel ik me even heel ongemakkelijk. Ah nee, ik wil dan zeggen, en in deze video ga ik je laten zien. Maar dat moet natuurlijk niet. Oké, opnieuw. .nl. Oh nee. Oké, nog een keer. Van verdienen met video. Waarmee ze zichtbaar worden. Een mug. Volgens mij word ik gestoken hier.